Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit in de studie met passie. En deze keer passie voor de Zwinstreek. 2 dames zijn uitgenodigd en ze zijn nog gekomen. Noëlle Vragen, ja. Van harte welkom. Dankjewel. En Monique van de Bult, welkom. Noëlle van het IVN. Wat staat IVN voor? De letters en ja. IVN is het Instituut voor Natuureducatie. Onze missie is eigenlijk beleef de natuur. En we hebben 4 kernthema's waar we heel actief in zijn. En dat is onder andere kind en natuur. Natuur en gezondheid. En natuur in de buurt. Maar ook natuur en recreatie. En binnen deze 4 thema's zijn wij actief op het gebied van educatie, voorlichting. En organiseren we onder andere de Week van de Zwinstreek. En wanneer is die? De Week van de Zwinstreek is van zaterdag 22 september. Om 10 uur start die tot en met zondag 30 september. Dank u wel. En Monique, wat is jouw aandeel erin? Ik maak deel uit van het gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Dat zijn een 40-tal enthousiaste gidsen die eigenlijk activiteiten organiseren over heel Zeeuws-Vlaanderen. Waaronder ook activiteiten tijdens de Zwinweek. Nou, kun je er iets van vertellen? Ja, een van die activiteiten is haaien in bad. Zo. En dat is, die titel zegt een beetje natuurlijk iets over heel mooi. Haaientanden die allemaal gevonden worden in Katzand. Maar het is een wandeling door Katzand over het strand, die alles vertelt over haaientanden, over de Noordzee, het ontstaan van Katzand en de badcultuur. Van alles wat er te zien is en te beleven. En mensen reageren er heel enthousiast op. Klinkt helemaal goed. Ja. En Noëlle, wat gaat er nog meer gebeuren zo in dat, in detail een beetje inzoomen zo? Tijdens de Week van de Zwinstreek hebben we eigenlijk 3 thema's die centraal staan. Natuur en landschap uiteraard, cultuurhistorie en de streek- en hoevenproducten. En dat zijn eigenlijk thema's die ook in ons programma Gastheer van het Landschap centraal staan. Dus die daarin ook worden onderwezen. Ja, want hoe zijn we er eigenlijk toe gekomen om zoiets op te zetten? Nou, binnen IVN hebben wij het programma Gastheer van het Landschap ontwikkeld. Dat is een landelijk programma. Binnen IVN hebben we al ruim 3000 ondernemers daarin opgeleid. Ondernemers, dat kunnen recreatieondernemers zijn, horeca, verblijfsaccommodatie, maar ook gidsen. Zij worden opgeleid tot gastheer van het landschap binnen het programma. En hierin leren ze eigenlijk alles over het natuur en landschap, cultuurhistorie binnen hun eigen omgeving. En zij leren ook de vaardigheden om op die manier dus de beleving richting hun gasten te kunnen overbrengen. En hoeveel gastheren, gastvrouwen heb je dan al? Inmiddels hebben we al 70 gastheren binnen de Zwinregio opgeleid. Waaronder ook een aantal Belgische ondernemers en natuurlijk de Nederlandse ondernemers. Het is grensoverschrijdend. Het is grensoverschrijdend, ja. Klinkt goed. De Zwinregio is ook grensoverschrijdend. Ja, want welke gemeentes doen mee eigenlijk? De gemeente Damme doet mee, de gemeente Knokke-Heist, de gemeente Maldegem, de gemeente Sint-Laurijns en de gemeente Sluis. En daarnaast zijn ook de provincie West-Vlaanderen in België en de provincie Zeeland partners van de Week van de Zwinstreek. Nou, helemaal goed. En Monique, kun jij nog eens iets vertellen over je opleiding van het gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen? Hoeveel gidsen bestaan je? Dat zijn ongeveer 30, dacht ik. We zijn een 30-tal. Maar hoe kom jij dan in West-Vlaanderen? Ja, de liefde lag daar altijd een beetje. Ja. En ook tijdens de opleiding heb ik een aantal keer Sluis en Katzand mogen doen. En dan ga je verder graven en dan kom je cultureel, historisch, kom je er steeds dieper in. En dan komt die liefde daar enorm van boven. Vertel nou eens iets, hoe zijn die tanden nou op dat strand terechtgekomen? Die haaitanden. Ja, die haaitanden. Ja. Nou, die haaitanden liggen er al heel lang op het strand, maar ook in de Noordzee. En daar spreken we over 35 tot 55 miljoen jaar geleden. Zo. En dat zijn natuurlijk fossielen, ooit begonnen als tanden van een haai die hij veelvuldig verliest tijdens zijn leven. En die worden dan gefossiliseerd in de loop van de miljoenen jaren. Maar die liggen net onder de oppervlakte van het strand of net in de zee. En bij een beetje omwoeling of het opspuiten van het strand, wat nu gebeurd is met de verhoging van de nieuwe duinen, komen die veelvuldig terug naar boven. En die kinderen vooral tijdens het strandjatten, die vinden dat geweldig. Ja, en de ouders dus ook. En de ouders dus ook, die zijn ook heel geïnteresseerd. De vaders zijn heel actief. En welke gidsen zijn er nog meer die in de Zwinstreek? Er zijn verschillende gidsen en we hebben nog verschillende activiteiten. Dus welke zijn dat? We hebben wandelingen en fietstochten en tijdens die Zwinweek hebben we ook dus dat haaitanden in bad, die wandeling. Maar er zijn ook collega's die kanoën rond het water, rond Sluis
hele leuke activiteiten, maar er zijn ook activiteiten rond bresjes, waterdunen. Ja. Daar kun je ook een wandeling meedoen. En er zijn ook weer collega-gidsen die daar een hele interessante wandeling uitzetten. Dus het wordt een drukke week. Ja, en Noelle, waar kunnen ze de informatie vinden, de kijkers? De informatie is uiteraard te vinden op www.weekvandezinstreek.eu. Op deze website staat niet alleen het programma, maar er staat ook de activiteit waar je voor kan aanmelden. Dus wil je meedoen met een wandeling of excursie waar je vooraf bij moet aanmelden, dan kan dat ook via de website. Nogmaals, wat Monique ook al zei, er zijn ook heel veel activiteiten met wandelen en fietsen, maar dus ook culinair. Dus ook de maag wordt goed gevuld tijdens de Week van de Zwinstreek. Maar je kan lekkere kaas- en wijnproeverij doen. Je kan met een Vespa-tocht door dammen kan je lekker scheuren. En ook streekproducten nuttigen. Ja, dus culinair ook. Ja, uiteraard. Ja. Maar behalve de website heb je ook een hele mooie flyer meegebracht. Ja. Hè? Dus precies op te zien welke regio dat is. Die heb je net al genoemd. Die staat hieronder. Hieronder staan alle partners genoemd. Ja, klopt. Ja. En dan sla ik het even over. Ik zeg nog een keer 22 tot en met 30 september 2018. Ja. Nou, en hier heb je allerlei activiteiten. Ja. Nou, ik zal het even laten zien. Dat kun je dus allemaal vinden op de website. En natuurlijk ook zijn er speurtochten. Wie kan daar iets over vertellen? Want ik zie hier een loop. Dat is onder andere ook wat Monique aangeeft. Bijvoorbeeld het strandjutten. Maar ook met kinderen worden er gewoon heel veel excursies gedaan, waardoor ze heel veel kunnen beleven. Maar het is niet alleen voor kinderen uiteraard. Het is ook echt voor volwassenen. En het is eigenlijk voor jong en oud. Ja. Voor jong en oud. De talen. Welke talen worden erin gegidst, Monique? Nu voor de Zwinweek is het dan in het Nederlands. Oké, niet in het Frans bijvoorbeeld? Ik zie heel veel Franstaligen tussen Breskes en Cassant. Klopt. Er wordt ook gegidst in het Frans, in het Engels, in het Duits, in het Nederlands. Okay. Maar tijdens de Zwinweek is het allemaal in het Nederlands. Ja. Dat bezoekerscentrum, Noelle, waar bevindt dat zich in België? Er is een bezoekerscentrum in het Zwin Natuurpark. Het Zwin Natuurpark is een van de deelnemers tijdens de Week van de Zwinstreek. En in het bezoekerscentrum kan je onder andere een expositie bezoeken. Je kan er ook kijken naar een uitleg van vogelringen. Je kunt er een huttentocht doen die met een bepaalde belevenis wordt weergegeven. En je hebt natuurlijk toegang tot prachtige Zwin Natuurpark. Dus waar je ook heel veel mooie vogels kunt spotten. Nou, eigenlijk zit er alles in, hè? Ja. Ben ik nog iets vergeten? Dat jullie zeggen van, dat wil ik nog eventjes noemen? Ik zou zeggen, kom allemaal naar de Week van de Zwinstreek. Want het is een prachtige week. We hebben ruim 90 activiteiten over heel de week verdeeld. 36 unieke activiteiten. Heel veel deelnemers. Dus de gastheren, de partners, iedereen wenst u van harte welkom. Om deel te nemen aan de leuke activiteiten die we bieden. Ja, en bij slecht weer kun je gewoon gidsen. Hè? Ja, natuurlijk. Je beschermende kleding aan en je bent weg. Hè? En jullie hebben natuurlijk mooie faciliteiten als voor het slecht weer is voor binnenlocaties. Ja, dat ligt er natuurlijk aan voor welke activiteit je kiest. Ja. Ga je kanoën en het regent, ook dat geeft een bepaalde ervaring. Ja. En ik zou zeggen, laat het niet afhangen van het weer. Maar kleed je daar dan op en het wordt vast een prachtige week. Ik denk het ook. Nou, wil ik jullie hartelijk danken. En laten we het daarbij afsluiten en jullie veel succes toewensen. Beste kijkers, bedankt voor het kijken. In deze aflevering zit alles in. Natuur, cultuur en streekproducten. En hoe was nou de website naam ook alweer? Alle informatie is te vinden op www.weekvandezinstreek.eu.